Dankjewel. Zo. Het was vrijdag 5 oktober een bijzondere dag voor Robert Maaskant. Want 's avonds werd hij vader van zoon Peppe Dylan Rij. En dus ontvangt Maaskant zondag in Euroborg van alle kanten felicitaties. Sowieso vrijdagavond is fantastisch met de geboorte van onze zoon. En hopen laten we dat vandaag nog een mooi vervolg geven. Ja, hoe is het met moeder en kind? Goed. Ze zijn nog wel even in het ziekenhuis. Maar het gaat erg goed. En ze mogen morgen mogen ze luisteren. Zijn volledige naam is Peppe Dylan Rij, Maaskant. En dat vinden wij een mooie internationale naam. Niet vernoemd naar de Peppe van Real Madrid? Nee. Die vraag je al heel vaak gesteld is? Ja, die is vaker gesteld. Maar we vonden het een prachtige naam. En bij mijn andere zonen Bo en Maas past dat ook een mooi in het plaatje. Nee, we hebben het niet naar hem vernoemd. En over 10 jaar kent ook de Peppe van Real Madrid niemand meer. En dan gaat hij pas aan zijn carrière beginnen. Dan kennen ze Peppe Maaskant. Zo is het. Joep Schreuder van Studio Sport verrast Maaskant met een cadeau voor zoon Peppe. Ja, de NOS was zo vriendelijk om een gezellige beer te geven. Als je hem zo doet, lijkt hij heel groot. Nee, dat is leuk. Dat is heel attent van iedereen. En ik ben ook heel erg blij met de felicitaties. Ja, want wij hebben ook nog even een cadeau voor je. Oh, kijk eens aan zeg. Alsjeblieft, een cadeaucheck van de Fanshop. En ik nodig jou deze week uit om een keer met ons mee te gaan om even te gaan shoppen in de Fanshop. Nou, dat vind ik hartstikke leuk. Dankjewel. En dat ga ik zeker doen. Het mooiste cadeau vanmiddag is natuurlijk 3 punten, hè? Ja, nou ja, we zijn er klaar voor. We zijn langzamerhand toch een beetje aan het groeien. We willen deze wedstrijd winnen. Denk ik dat een geweldig keerpunt kan zijn in dit seizoen. En ook eigenlijk nog ten opzichte van vorig seizoen. Al het negativisme wat geheerst heeft ten aanzien van vorig seizoen, de tweede seizoenshelft. We hebben nu uitwedstrijden gewonnen. We hebben de band gebroken van de thuiswedstrijden. We zijn door in de beker. En dat zijn de coole cijfers. Maar vandaag winnen, dan is er ook nog eens een keer een brok emotie komt daarbij kijken. Ja, het zou geweldig zijn voor mijn ploeg.